Een foto waar mijn mem op stiert. En mijn mem wie het bruidsmeisje links. Jonge vrouw, 20 jaar. Ombrocht met haar man en met tientallen andere familieleden in Auschwitz. Mijn mem is mij haar mem en zussen naar links stuurt, naar de rekste gas kan je me zien. Mijn heid wie een jonge kerel van 22 jaar, zoon, die hebben zijn leven gehouden tot maart 1944. En daarna weet ik voor hem ouder aan. De 22-jarige Jopie Intema van het Jereveen oerlibbert de oorlog om ze als poppen van Hasten Jellier achterbloot in Amsterdam, als haar ouden oppakt worden en op transport zet worden. Je bent uit de Lonnekamer in Friesland, bij de familie de Jong, Jeskenhuizen uiteindelijk. Daar ben je opgegroeid. Wanneer kom je erachter dat het net je echte ouders binnen? Toen ik een jaar of 9 weer, toen weer ik boeten aan het watsen en we kregen ruzie. En op een gegeven moment scholden ze je dan uit. En toen scholden ze mij uit voor Jordin. En ik zei nog in mijn nozelheid, hoe bedoel je hem? En toen zeiden ze van, toen denkst dus bij die ouders wennest, maar de familie de Jong bin die ouders net. Op dat moment ben ik goed naar huis gegaan en is het me uitlijn. Van dat moment al is Auschwitz net meer uit haar lippen voor te denken, al had ze zelf neer in het vernietigingskamp in Polen-West. Ik ben er nooit west. We hebben 3 keer bezocht. 3 keer daar op een campingstong met een caravan. Mijn man die steunde me enorm hierin. En die zei van, was het? En ik heb dat 3 jaar lang achter elkaar steeds zei van, ja, we gaan het proberen. En als het erop aankwam, dan kon ik het net opbrengen. Emotioneel kon ik het net aan. Zo'n tongetje werden in Westerbork de namen van 102.000 Joden, Sinti en Roma verlezen die het vermatten binnen in Auschwitz. Als de namen net meer zijn wordt voor iemand, dan is hij vergeten. Gert Julius Israël Silenziger, 22 jaar. Kurt Arthur Silenziger, 54 jaar. Hedwig Silenziger Kools, 50 jaar.